een uur is fjouwer binnen de dikste buien met tonger vanuit het zuidwesten de provincie binnenkam. Op het Pikmaar bij Grauw komt het wetter met bakken uit de lucht. De meeste boten liggen daarom onwal, dus binnen gewoon nog wel het wetter op gaan. Je winnen dus toch het wetter op? Ja, heen was goed, terug niet. Dus ja. Maar hier neemt net naar de voorspellingen, jongen. Ja, maar het was al gepland, dus het kon nog niet anders. Wat jeder op een middag valt het in Harig nog wel taamheid waar. Oh, maar gauw naar huis? Ja, maar gauw naar huis. Hier neemt dit aankomt, jongen. Nou, we hier de berichten wel wat volgen, maar we toch een tros hebben. Ja, een paar hebben we weer omgegaan die het inderdaad wel een beetje eng voelen, maar de troszetters betrokken. Toch had deze toeristen het beter besjongen. We lagen voor anker en we hebben nu ervoor gekozen om de haven in te gaan, om het slechte weer af te wachten. En nou ja, als het weer beter is, gaan we weer het water op. Dat zal morgen worden.